Het is de intentie van het kabinet om gaswinning bij Ternat voor te komen. Dat had minister Sophie Hermans van de middag bekendmaken. Die minister moest van de Rie van Steert voor 1 januari een besluit nemen hoe de onvraag van de NAM om de gas te winnen. En dus verslagjouwer Arjen Bosselaar, die zit nu in Ternat. Ja, Arjen, komt er nou echt definitief geen gaswinning in Ternat? Ja, dat is wel een stapje dichterbij kwam. Door zei het al, er moest een beslissing komen vanwege een uitspraak van de Rie van Steert. Voor 1 januari, dat wie de deadline. Nou ja, er komt haast een kerstvakantie aan, dus sapvolle tiert hier de minister net meer. Dus elke keer hier eigenlijk wel toch, er komt nou een definitief ja of nee. Maar de minister heeft dan nog een tussenpaadje voor. Ja, komt dit nijs dan onverwacht? Want anders is het toch weer kinderafspraak in uitstel. Zeker, dat komt best wel onverwacht. De hele passie, iedereen ziet te wachten op een ja of een nee. En de verwachting wie ik wil dat ja of nee er juist komen zoeken. Maar wat ik zei, de minister heeft toch een tussenpaadje voen. Deze week maken wij een reportage waarin ik onjoen waard vanuit het dorp, vanuit Ternat. Ja, jou is nou duidelijkheid, want wij binnen daar wel ontaal. Of het nou een ja of een nee is, dat maakt het u eigenlijk al net eens zo volle meer uit. Want het wordt het nou al jaren. Dus ik vreeg ze krijgt even nog een Eelco Duurken van Dwarsbelang hoe hij naar deze beslissing van de minister zit. Nou, maar als het eerlijk weet, daar ben ik blij om. Echt weer. Ja, ik hoop dat ze in Den Haag het verstaan worden. En daarmee doel je op dat van uitstel uitstel komt? Uitstel, afstel, ja. Geen mij de NAM importeer. Zwaar van een goede skeerregeling. Dan kan elke een opgelucht siergeld en we verder. Ja, Duurken is hoopvol dus. Dossier is nog bij het Dwarpshuis in Ternat. De minister die wordt er haast verwachten. Wat komt ze kijk dwan? Nou, van Zimmer is hier Ekkelwest om te inventariseren hoe iedereen in de wedstrijd zit, om het zo te zeggen. En toen had ze gezegd, zodra ik een beslissing neem over de gaswinning bij Ternat, dan wil ik die ook in de regio Taljacht. Dus eigenlijk komt ze daarmee haar belofte van Zimmer na. Dus van de jongste zei hier importeer achter mij in het dorpshuis mij bewoners van het dorp, maar ook mij de deputaire Friso Douwstra, maar de burgemeester Johannes Kramer, om hun te vertellen waarom zij tot deze beslissing kwam is en hoe dan dat traject van de komende man, dat beteren met de naam, hoe dat eruit zien zal. Duidelijk. Dus is dat voor volg je daar. Verslagjouwer Arjen Bosselaar, dank u wel.